Kijk. Ja, dit is Spanje. Dit is ergens onder Alicante. En dit is, nou zeg het maar. Hallo Harry. Ja. Dave. Dave, dit is Dave. En Dave is heel erg Feyenoord. Heel erg Harry, heel ja, erg. Ja. Heel erg. Nou, vertel het mij maar, want het zijn zware tijden. Harry, het doet pijn soms. We worden gebroken Harry soms. Ja. We zijn het zat. We moeten betere tijden hebben Harry. Ja, maar vertel even, waar zit de pijn? Ja, de pijn die komt bij ons vandaan tot in het hartje. In het hart? Feyenoord zit diep, Harry. En als we dan zulke dingen zien, zoals we gisteravond weer zien, dan... Hij heeft het over die wedstrijd tegen Young Boys, hè? Dan weten we het niet meer. Een passie over 5 meter op elkaar. Ja. Ze weten hetzelfde kleurtje niet te vinden. Een hoekschoppie wat gedaan wordt, Harry. Die komt over de hele en je geeft die bal gewoon weg. Nee, het moet beter, Harry. Hoe leef jij dan mee met Feyenoord? Leg mij dat eens even uit dan. Harry. Nou, daar komt hij, hè, jongens. Ik zit op het puntje van mijn stoel. Ja. Iedere wedstrijd weer. Ja, ja. Een teleurstelling. Ja. Dan moet je daarna weer met je vrouw uit eten gaan. Ja. Dan moet je daarna weer vrolijk zijn thuis. Maar we kennen het niet. Ik ben er ziek van, Harry, op dit moment. Oh, dat lukt niet? Ziek, nee. Nee. Ik wil mijn bed in als de club je verloren hebt, gelijk gespeeld hebt. Kijk Harry, de arme vrouw van jou zeg. Kwaliteit is niet erg. Ja. Maar inzet jongen, wij willen in Rotterdam inzet van die jongens. Vreet het gras op. Ga knokken. Dan zijn we gewend. Stroop je mouwen op. Doe wat voor je geld jongens. Kom op. Knallen. Maar luister even, leg mij nou uit wat Feyenoord dan voor jou betekent. Ja, Harry, vertel dat eens even. Je bent een kleine jongen. Ja. Je wordt meegenomen aan het handje van je opa, van je vader naar het stadion. Ja. Dat is een paplepel, daar word je mee opgegroeid en ja, dan ben je fanatiek Harry, dan ben je inderdaad helemaal gek van een club, helemaal bezeten, dan weet je het niet meer als ze verloren hebben Harry, als het fout gaat jongen, dan ben je doodziek, dan slaap je niet, dan eet je niet, dan wil je maar één ding. En dat is gewoon lekker je bedje in en de volgende dag opstaan en jouw filmpjes niet meer zien van hoe het weer met de club gaat. Of het Algemeen Dagblad lees ik niet meer. Nee. Ik kijk geen televisie meer. Ik wil het gewoon niet als het fout gaat. Als Feyenoord verloren hebt, dan wil jij niks meer. Dan zeg je ook niks meer thuis of hoe zit dat dan? Nou ja, ik kan beter een blokje om. En dat zegt ze dan ook tegen me, die lieve schat. Ik heb een schat van een vrouw. Echt ja, dat moet wel, want die heeft wat is, met te stellen met jou. Dat op kan woensdag niet is het gezellig, op donderdag is het gezellig, op vrijdag is het gezellig, op zaterdag is het gezellig. Dat maar is allemaal gezellig. Dan komt zondag. Dan komt zondag. En ik hou van die schat hoor. Ja. Ik heb er echt respect voor. Dat is zondag. 2:30 begint dat wedstrijdje. En om 4:15. Nou, dan zegt ze, lieve schat, ik hou van je, maar ga alsjeblieft even een ijsje kopen in Groningen, terwijl we in Spanje wonen. Dan wil ze me gewoon kwijt. Zo bek heb ik dan, zo mel. Nou ja, dus dat Feyenoord, dat zit heel diep bij jou. Man. Dat zit in elke vezel van je lichaam. Maar dat is niet bij mij, dat is in al die jongens. Al die gasten, al die havenarbeiders, al die jongens, al die gasten. Die gaan allemaal kapot, dat ben ik niet alleen ik. Dat zijn we allemaal. Als het niet met het clubje goed gaat, gaan wij ook minder, Harry. Ja? Echt waar. Al die jongens gaan allemaal stuk. Nu gaan we zondag. Zondag. Ja. Gaan we naar Amsterdam. Ja. Nou ja, zeg maar Harry. Wat denk jij? Dus jij doet het nu al in je broek? Nou, in mijn broek wil ik niet zeggen. We zijn nooit bang. Nee, Harry. Feyenoorders zijn niet bang. Oké. We zijn niet bang. Maar? We zijn op zoek naar de ommekeer. Ja. Hey. Ja. Vind je daarvan? Ommekeer. Ja. Aankomende zondag is het zover. De ommekeer bij ons Feyenoord. En Harry. 0-3. Ja? 0-3. Oh. Eindelijk 0-3. 0-3. De ommekeer. De ommekeer. Zondag. Zondag. De ommekeer. Ommekeer. We gaan het beleven.